3 plus 3 plus 2 is tresilio. Dus een tresilio is eigenlijk een ritme dat zo klinkt. Als we dat gaan verdelen over de basdrum en de snijdrum, kunnen we daar zoiets van maken. Met de hi-hat erbij. Beetje sneller. En dan hebben we zo een groove die wat calypso-achtig klinkt. We kunnen natuurlijk het ride-patroon of het hi-hat-patroon iets interessanter gaan maken dan enkel de achtste noten spelen. Bijvoorbeeld op deze manier. Nu doe ik op dat ride-symbaal. Dus die pijl komt altijd samen eigenlijk met de basdrum en de snijdrum. Maar ik zet er nog een gewone ride tip tussen. Nu kunnen we het ook nog wel een beetje pittiger maken door niet altijd hetzelfde ride patroon te spelen, niet elke maat hetzelfde laten terug te komen. Of elke halve maat moet ik eigenlijk zeggen. Maar de tweede helft van de maat er iets anders mee te gaan doen. En dat gaat zo dan, dat ride-patroon. En dan klinkt dat samen zo. Beetje sneller. Zo, dat is de eerste versie van dit tresilio-ritme. Ik ga daar in de volgende video's nog een beetje op verder bouwen. Dan gaan we wat oefeningen doen op independence, onafhankelijkheid. Dus dat komt nog, dat we dit ritme... Dat we daarbij met de rechterhand totaal los daarvan staande ritmes gaan spelen. Niet gemakkelijk, maar we gaan dat in stapjes opbouwen en dat is voor binnenkort. Veel succes en plezier.